spelen dus bij Starelig. En dit jaar een stuk met heel veel vrouwen erin, heel veel gezellige vrouwen erin. En in het stuk speel ik Vivian. En deze dames spelen ook allemaal een vrouw in het stuk. En dit jaar het stuk Van de Leefde in den Drup. En met veel vrouwen is de titel wel een beetje vanzelfsprekend, denk ik. Ja, dat is waar. Mijn naam is Monica in het stuk. En ik ben een van de aantal vrouwen, vertellen niet hoeveel. Er zien helaas nog niet zo heel veel mannen, dus ja, daar zien we nog een beetje op zoek. In het stuk ben ik Janine en ik ben de gezelligste, vind ik zelf, en dat is ook de bedoeling in mijn rol. Ik speel in het stuk Kitty en Kitty is nogal luidruchtig, wat ik best leuk vind om te spelen. En Kitty werkt bij de Jumbo en ja, het is wel een rol die wel lekker kort bij me ligt. Nou ja, mocht heren willen zien wat voor rollen we allemaal spelen, helaas, het stuk is uitverkocht. Maar mocht je meer informatie willen over Starelig, kunt je altijd op de website www.starelig.nl kijken en verhopen gauw een keer te zien. Kijk dicht maar door de eigen uur. Aan die mulken is nog genoeg te vertimmeren. Och, en zuig, die witte schön wat er aandeed. Het is echt een filmster hier. Wie het hij nu toch alweer? Die wat zo kost dans. Fred Astaire met die witte schijmen. Ja, die bedoel ik. In dit stuk heb ik een hele kleine rol. Verder doe ik natuurlijk nevenactiviteiten, want bij Starelig is het van een goed belang dat alle lui die spelen ook een nevenactiviteit doen. Ik doe dus de aankleding van de bühne. En het verzamelen van de requisieten, dat doe ik samen met Niek. En we proberen iedere keer aan het stuk aangepaste bühne te leveren met alle materialen die we zo goed mogelijk en zo goedkoop mogelijk kunnen krijgen. Mijn rol binnen Starelig is dat ik zorg voor de muziekproductie. Ik ben van het eerste oor eigenlijk al lid, wel tussendoor een paar keer weg geweest, maar wel altijd teruggekomen. In het begin was Starelig een toneelvereniging die met name met eigen liedjes wou werken. En ik weet nog dat er een team was met wel 13, 14 eigen liedjes. Langzamerhand is dat veranderd in een productie met bekende melodieën, maar wel allemaal met eigen teksten. En we merkten dat dat voor het publiek wel fijn is, want het publiek herkost de melodie en deed sneller met en dat zorgt voor een bepaalde ambiance. Starelig onderscheidt zich ook met muziek, dat is een van de weinige toneelverenigingen hoe muziek wordt gebruikt. En dat is weer een extra stap, een stap van praten naar zingen is toch altijd voor lui een extra moeilijkheid. De liedjes zing ik meestal uit met Marjan, dus regisseuse. Dat is eigenlijk mijn rol in het kort bij Starelig. Misschien kun je me even omroepen. Ting dong! Wil dat lekker manneke even bij de kassa komen? Ook al is het zaterdag. Dat zal wij zien.